Om Liekenog 11 van de morgen giet het mis. Het is druk op de A1 als er een kopstutbotsing ontstiet tussen twee auto's. 3 auto's die te krekt achterrieden, kunnen het ongeluk net meer ontwijken en er ontstiet een kettingbotsing. Marjolein Blank riet er vlak achter en zocht het allegear voor haar noos gebeuren. Ik zag een hele grote rookwolk, een hele grote zwarte rookwolk. En ik zag een auto wat draaien over de weg. En nou ja, een heleboel, ik weet niet of ik meer auto's zag, maar ja, het was mis. En toen heb ik mijn auto snel aan de kant gezet achter een vrachtwagen. Ik ben er naartoe gerend en gekeken of ik wat hulp kon verlenen. En daar was een mevrouw heel erg in een auto die heel erg in elkaar zat. Aan de voor- en achterkant. En die er heel erg wit en sjokkerig uitzag. En waar ik niet zo goed van wist hoe het was. De helpdiensten binnen gauw te plak. Er is een soort politie en tal van ambulances. Ook de traumahelikopter wordt inzetten. De brandwacht moet er rond de pas komen om de slachtoffers uit haar auto's te helpen. Van de 5 voertuigen waren er 2 voertuigen die door de brandweer uiteindelijk zijn losgeknipt. Waarbij 3 slachtoffers uit de voertuigen zijn weggehaald. En uiteindelijk zijn er 4 slachtoffers, waarvan 1 zwaar gewond en 3 licht. En die zijn naar de verschillende ziekenhuizen overgebracht. De oorzaak van het ongeluk wordt nog onderzocht. Er ontstien kilometerslange files. Het had een peer uren worden voordat de dik weer helemaal open weer voor verkeer.